Just de kleuren er al uitkomen? Oh! Die ben mooi, hè? Deze is ik heel grut. Ja. Hoi, ik ben Laura en dit is Klik mij de Natuur. Een nijprogramma over ons Frieske natuur. En de mensen die daar mijn leefde onderwerkje. In deze serie ga ik mijn vrijwilligers op pad die haar inzetten voor de natuur. Want zonder vrijwilligers, geen gegevens, geen tellingen, geen bescherming. In elke aflevering haak ik nog een opdracht. Ik moet een bijzondere natuurfoto maken. En die foto's binnen uiteindelijk te bewonderen in Natuurmuseum Friesland. Is deze scherp of krijg net? Ja, dit was scherp. Jood ben ik in het Rotstergaasterwallen natuurgebied met Jan en Jon. Zij zijn al jarenlang vrijwilliger en 2 betoefde paddenstoelenkenners. Dit gebied staat bekend om zijn zeldzame wasplaten. En wij gaan op zoek naar deze bijzondere paddenstoelen. Nou, goeiemorgen. Nou, goeiemorgen. Hi. Hoi, Jan van Heijden, hoi. Hi, Laura. Nou, chef is aan. Ja, fijn dat je wezen mij. Ja. Leuk, welkom. Ik leuk dat je wezen was. Je werd lezen al las. Wij hebben leren ze inderdaad aan. Nog hartstikke wel leren aan. Ja, een beetje oren lezen, maar het komt volgens mij goed. Nou, laten we die kant op in. Ik ben heel benieuwd. We kennen wel om binnen. Ja. Waar zijn we hier eigenlijk? Wij zijn hier in de Rotstergaasterwallen. Dat ligt vlak achter Heerenveen. En dat is sinds een aantal jaren een wasplaten of een graslandpaddenstoelenreservaat. Wasplaten binnen zeldzame gaslandpaddenstoelen. Ze zijn vaak veelkleurig en hebben een vettige hoed en steel, wat ze skitteren liet in het zinnenlicht. Toch haar een zeldzame vakkom binnen wasplaten wichtig voor onderzoekers die de zoens van gasland beoordelen. En waarom is dit nou zo'n goed gebied? Dit gebied is eigenlijk al die jaren is gewoon op een hele natuurlijke manier beboerd. Het is nooit kunstmest uitrieden of jarro uitrieden. En op die manier die graslandpaddenstoelen hebben hier heel goed ontwikkeling gehad eigenlijk. En als je nou bij je spreken 1 keer, maar de jaren hoe heen en zo is dat best wel van 24 jaar best wel kwijt. Oh, en dan moet het weer Dus helemaal... zakgevoelig is dat dus. Hier achter mij is Natuurmuseum Friesland en ik hoop dat ik mijn foto's hier exposeren mij. Ik heb een afspraak met Hanneke en ik ben benieuwd wat ze van mijn plannen vindt. Hoi! Hi, Laura! Hoi Hanneke. Hoi, Hanneke. Hoi, leuk dat je er bent. Nou, dankjewel dat ik even welkom mocht. Ja. Ik ben heel benieuwd naar die antwoord. Ja, nou, ik heb dat dan even hoe nooit. We kunnen wel even deze kant op rennen. Ja. Want toen hiest me al het een en ander stuurt op een mail. En toen dacht ik, oh, ik heb wel een mooi plakje. Echt? Ja, dus ik zit om deze rondte te denken. Want dan zou je dus het binnen size foto's. Klopt. Bij elke aflevering hier. Ja, klopt helemaal. Nou, deze rondte is denk ik mooi qua formaat. Om dan die size foto's onder morgen te hebben. We hebben hier ook een mooi scherm. Ja. Dus ik denk, nou, misschien kan daar ook een aflevering komen. Wat een goed idee, ja. Ja, Ja. Maar is het dan... Budget dit dat mij? het mag. Yes. Ja, het kan, ja. Oké, daar ben ik wel heel Ja. blij van. Ja, ik ben ook heel benieuwd naar de kwaliteit. Want er zijn wel aardig wat mensen die je wel natuurlijk wel exposeren willen. Dus ja, dan moest wel echt mooie foto's leveren. Ja. Daar ben ik wel heel benieuwd naar. Ja, denk ik mijn best voor dan. Denk je dat ik hier nou eens een goede foto mag zien? Ongetwijfeld. Want jouw camera mij aan? Ja. Dat kunnen we die garanderen zelfs. Nou, we beginnen ziekje. Nou, dan ben we het terrein in. Dan hebben we al een paar gewone paddenstoeltjes van. En ik denk dat we hier... Oh, moest eens even zien. Moest eens even zien. Moest eens even zien, wat ziet daar al hier. Just de kleuren er al uitkomen? Oh! Ik moest even zien. Just het? Ze zijn echt heel mooi giel. Ja, die ben mooi hè? Prachtig mooie kleuren. Deze is ik heel grut. Ja. En dit is hier de Hooiland wasplaat. Maar- vrucht. Nou, merk ik aan Jim dat Jim helemaal enthousiast wordt. En ik ben helemaal enthousiast omdat ik dit voor het eerst zie. Ja. Maar je hebt nog dit al jaren en nog steeds. Ja, nog Maar wat steeds. is dat dan? Dat Ja. je hem dit sjuggen en denken... Ja. Ja, maar dit is toch mooi. Omdat het eigenlijk is voor u haast bijna een gewone paddenstoel, maar het is al heel bijzonder dat we hem fine kennen. Ja. Hij zit er net elke keer. Ze zijn er net elke keer. Dat is heel bijzonder. En Hier is die een hulprutte, Ja. oor is die Ja. soort een hulprutte. Dus het is ik maar voor u zou wassen. Is hij het hier de Altijd wol? weer een verrassing. Is hij de wol dat hier? Ik ben een onderwijs naar Sita en zij is professioneel fotograaf. En ik hoop dus dat zij mij leren kennen hoe ik nou als beste foto's mij scan van de natuur.
Ja, ik ben er. Hoi. Ik ben dat je helpen was. Ja, wist. Ik zie het krek in de auto. Toen dacht ik, de zinneskind eigenlijk helemaal net doet. Maar is dat nou super erg om foto's te maken te zien? Nee, wist net. Zeg maar eens, als je nou rondjost, we zijn hier nou op dat paard en dan gist nou die kant op. En hier is, dit is een heel mooi laantje. Ja. Als het mooi die gyptex jost, dan had je eigenlijk geen jacht nodig. Net meer als dit. Nee, want de just al gypte omdat Ja. de bjem voor de fut staan. Ja, en- zeker. Dus als je nou bijvoorbeeld een fotomaatje zoekt en doe 60, dan had je hem gewoon op Ja? 4 scherpstelling, zeg maar. Dan krijg je heel mooi die bjemmerij, ze achter elkaar in beeld. Dan kun je daarop scherp stellen, achterin. En dan zoals je hem scannen. Nou, dan had je een heel mooi plaatje van een laan. Maar eigenlijk ben je een uniek duo als Jan en Jan. Ja, dat Hoe kan dat? Ze noemen ons Jan en Jan. Die zijn in 2000 naast elkaar wij komen in Oudehoske. En beide hier wel wat interesse in de natuur. En samen ben we paardgang. Eerst zien oorhuizenwenningen, al je vlinders. Hier heb ik nog bijzondere vlinders. Ja. En zij is dan een beetje gang, libelles. Ben we naar gang en in 2006 kwamen we hier te laan. En vanaf die tijd de paddo's. Daar kwam op een gegeven moment thuis, want ik heb een prachtig mooi reed paddenstiltje gevonden. Die vond ik hier Nou achter. ja, dat weer daarachter in het gebied. En Ja. ja, dat heeft zich eigenlijk op een gegeven moment compleet ontwikkeld tot dit wasplatenreservaat. Want er bleken zo volle zeldzame soorten te staan, dat wie echt net normaal meer. Dit is wel leuk. Daar heb ik een mooie compositie. Zo, de compositie betreft verdeling in beeld. Ja. Dus was binnen, Dat wil ik nog even hebben, inderdaad. binnen het beeld jost, daar staat op een goede manier verdeeld. Dan had je de gouden regel, heet dat. Ja. Dat is het beeld in treden verdeeld. En dan had je 1 treden, 2 treden of 2 treden, 1 treden. Ja. Maar altijd in trein verdeeld. Ja. Dat is eigenlijk de mooiste verdeling van En beeld. zit in onderwerp dan in Ian Treddle of in... Of 2 treden. Maar nooit precies in het midden. Ik moet het nog een keer proberen. Die slak is mijn onderwerp. Wat wij hier tot nota in dit gebied voelen, dat zijn 27 soorten. Zo'n 20. 27 soorten wasplaten. Ja. Dat is, op Nederlands niveau is dat al uniek. En eigenlijk is het op Noord-Europees niveau is het zelfs ook heel bijzonder. Dat hier zo'n soort binnen. Ja. Dat hier eigenlijk alleen nog in dit gebied zoveel soorten wasplaten binnen. Maar hier een hele bijzondere die we hier wel voelen hebben, dat wie de roze rode. En dat wie voor Nederland de enige en ja, de eerste De waarneming. eerste hier in Nederland. Ja, dat is heel bijzonder. En die heeft met je beiden voelen. Ja, die hebben ze bijna vond. Ja, wie we Wauw. werden Ja, vragen. schitterend joh. Dat is Het wel is- mooi, ja. Het is wel een keer een krekskatziekje. Het is Het wat is dat betreft, schatgraven, ja. een beetje. En we zitten je nou net naar zo'n echte reden, Dan toch? zie je nou die dikke vuur in. te vinden. Ik zie al wat. Just dat? Deze kant op. Ja. En nou maar Yes. oppassen, want je Laura je Hier haast. zit er ook mooi. Helemaal vuur eet. Oh, het liep je wat tomaten. Het liep je wat tomaten. Ja, het liep je inderdaad Oh, tomaten. wauw. Dit is dus de Splendidissima. De klaprooswasplaat. En die komt in Nederland voor dus in Limburg, Zuid-Limburg. En dus hier in Rotterdam. Alleen nog daar staan er vaak een paar exemplaren. En je kent er wel 100 staan. Maar deze, is dat Dat ik ben dan? dezelfde. Ja. En daarachter zien ze ik naar Sjokbo. Maar deze is heel... Ja, Ja, heel die zit op grut. zijn qua grut. gehoor. Ja. Oh, vind ik echt heel bijzonder. Ja, dit. mooi hè? Het is eigenlijk wel een van de topstukken hier Ja. in het gebied. Hè? Ja. Oh, ik vind het echt heel vet. Het is heel mooi. Nou, ik denk dat dit het wordt. Ja, Ja? die is Of prachtig. deze. Oh, ja. Wacht even. Ja, Ja, die is echt heel mooi. die is wel heel mooi. Ja, Dan komt die spiegel er echt heel mooi uit bij die onderkant. kerst een collage van mij is er vol haast. Ja, bijna wel. Ja, maar ik mij er maar in. Maar Ja, dit, bij mij maar in, hè. nou, Maar deze ik, is wel mooi. favorieten. Deze keer dat de favoriet. Ja. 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 Kun je mij nog in je zin uitlezen waarom het zo wichtig is dat jongeren vrijwilligers worden? Nou, ja, wij worden steeds ouder, wij zijn wat ouder. De natuur is voor iedereen. En de jeugd moet er straks voor ons overnemen op een natuurpassen. En zien laten hoe mooi het is. En daar sluit ik me helemaal bij aan. Nou, mooi. Dankjewel dat ik hoe je het wezen mocht. Graag niet. Vond het echt heel leuk. En er komt zo'n wensdeel. Ja, zeker. Dat ging heel gezellig. Nou, Ja. mooi. Wij vond het echt heel leuk. Ja. Dit was trouwens aflevering Ian. De eerste foto had ik in de pocket. En ik hoop dat het de volgende keer ik weer slag had. Oh, wacht even. Kom eraan. Ja, kom maar. En dan begint nou de aantiteling. Maar Sepp nog net voort. Want deze keer zag je hem de foto's die ik maken ha.
Maar in de volgende aflevering kan dat ook 10 foto's wezen. Dus stuur die allermooiste natuurfoto naar dit e-mailadres. En wat wit, verschijnt die foto de oorkeer op de aantiteling. Succes!